Bij een tiergevoelde brand op industrieterrein Betterwerd in Dokkum binnen tongersdje meerdere mensen verwoenen rekken nadat ze reek inademen hienen. Rond 10 uur brutst er in de loods efter mij werd onder andere een gymacademie en een bedrijfszieten een tiergevoelde brand uit. De wien hier een soort invloed op de brand. De wind was voor ons gewoon een hele grote uitdaging. Want als er heel veel wind waait tijdens een brand, komt ook meer zuurstof. Zodat die brand zich veel sneller kan ontwikkelen. En daarom was voor ons ook de zorg van, slaat het ook over naar 2 naastgelegen panden. En dat hebben we gelukkig kunnen voorkomen. Dus de mensen hebben gewoon echt heel goed werk verricht. Het gaat om een paan aan de Hendelwei op industrieterrein Betterwerd in Dokkum. Ex-local burgemeester Pieter Braaksma kan polszichten nemen. Nou, je kon direct wel zien dus dat het gebouw op zich, het oude gebouw dat is verlen. Maar gelukkig is de brandweer heel actief en die zat nou liggend de gebouwen eromheen al je behouden kennen. Dus al je nieuwe units, dus dat lijkt het positief. Nou, over de oorzaak kunnen we op dit moment gewoon echt nog helemaal niks zeggen. Onze kerntaak is het bestrijden van de brand en als het nodig is wordt er gekeken van wat is de oorzaak van de brand. Maar dat kan ook een andere partij gaan doen. Bij de brand kwam lagen reek vrij die het van Bigeliks Ameland had te zien wienen. Ook in Greensland was de reek om zien. De veiligheidsregio had ook een alert aan jong. Nou, er is een alert uitgegaan omdat er toch rook ging over een woonwijk. En rook is gewoon altijd schadelijk en dan wil je toch die mensen op attenderen van als je nog ramen open hebt staan of je ventilatie aan, doe het gewoon uit zodat je geen last hebt van die rook. In de reek binnen verder geen bijzondere gevaarlijke stoffen meten. Bij de brand rekken 2 personen licht verwoenen. Zij in reek inademen doet ze uit een nijstlezend paan 2 auto's voor het helje wonen. De nijst binnen er nog een aantal omstanders die het reek inademen hienen. 2 mensen binnen uiteindelijk naar het ziekenhuis daar bracht. Van het bedrijfspaan is Hielendal niet meer oer.